Erwin van Lichten wordt door insiders gezien als een van de allerbeste gitaristen van Nederlandse bodem. Zijn gitaarspel is virtuoos. Naast diverse covers van zijn helden zoals Santana, David Lindley, Jackson Browne en Jimi Hendrix zal ook fraai gitaarwerk van zijn albums worden gespeeld. Op zondag 20 oktober vindt er een mini-disco plaats in de Bie voor de allerkleinste tussen 0 en 5 jaar oud. De disco zal geopend worden door een vee en de ochtend zal eindigen met een speelkwartier. Bij deze mini-disco staat kindjes laten bewegen, verbinden en samen plezier te maken hoog in het vaandel. Op zondag 20 oktober vindt er weer een nieuwe Kort Nodigt uit plaats in de School in Heide. Voor deze editie heeft hij Lazy Chair uitgenodigd om te zorgen voor heerlijke muziek. Vanaf 3 uur kun je genieten van een optreden geschikt voor jong en oud. Op vrijdag 25 oktober organiseren Café de Uitmarkt en Café de Klokkenluider het Rocktoberfest in de tent op de Grote Markt in Venray. Deze avond in tribute aan Fleetwood Mac, Bruce Springsteen en CCR. Tickets zijn online of aan de deur verkrijgbaar. Auf Samstag 26 Oktober und Sonntag 27 Oktober findet es Oktoberfest plaats in Venray auf die Große Markt. De feesttent wordt traditiegetrouw helemaal in Duitse stijl aangekleed. Kom genieten van muziek, een goed gevulde bierpul, elkaar en natuurlijk ben je welkom in een dierendol of lederhozen. Voor live muziek uit de jaren 60 en 70 ben je op zaterdag 19 oktober welkom in Leunen. Deze avond treedt coverband The Old Friends op in de Bank. Zij brengen muziek van onder meer The Shadows, CCR, Elvis Presley, Cliff Richard, Roy Orbison en Chris Isaak. Op zondag 20 oktober vindt er een Heimatklenger plaats in wijkcentrum Het Schupke in Venray. Met onder meer optredens van Einfach Böhmis, Zuurtje Jan, Mountain Sound en Nadine Daniels. Voor 10 euro kun je genieten van muziek, een Duits buffet en enkele consumpties. Venrode Voices, het energieke vrouwenpopkoor uit Venray, houdt op woensdag 23 oktober open repetitie. Heb je altijd al willen zingen met meerdere mensen? Kom dan eens uitproberen of deelname aan het koor Venrode Voices iets voor jou is. ...75 jaar bevrijding, 8 getuigen, 8 verhalen, 8 acteurs, 8 Limburgse steden. In De Laatste Getuigen delen de acteurs het podium met mensen die de bevrijding persoonlijk hebben meegemaakt. De acteurs geven een stem aan de destijds jonge mensen die hun wereld ingrijpend zagen veranderen tijdens en na de oorlogsjaren. Zaterdag 26 oktober kunnen liefhebbers de expositie 4045 komen bezichtigen in het Kleine Oorlogsmuseum in een oude boerderij aan de Veerweg in Blitterswijk. De periode van 1933 tot en met 1945 wordt hier kort maar krachtig uitgebeeld.